Dat is een grappige spiegel, heel nou. Wat hebben we hier voor cools? Wow! Daar maar ik even shit zaken. Dat staat niet. Maar zo aan. Goedemorgen. En hij dacht, en hij vlog. Wie keer je het naar het Flyer Festival? Flyerfeest? Flyerfeest. In Oudewanne. We gaan naar het Flyerfeest in Oudewanne. En Heid en Zaken gaan in vakantie in auto, dat mocht. Dus dat is wel leuk. En Hilda en ik gaan in de Audi. Tot zo. Ja, ik snap het, wat ik wel lekker mee mag doen. Aansnappen op het trein met de meeste meiden. Ja, stom hè. Men baalt echt, maar wie in die domme Audi. Net in die mooie vaart. Wie zullen we doen, Hilda? We zieken een parkeerplak op daar. En dan maken we dan nog wel een stukje met Heid op het terrein rijden. Zullen we dat doen? Stappen we dan bij hun in. Dit past daar eerst net en dat mij net op het dik. Zullen we in de dikke Audi? Oeh, allemaal magisch. Daar gaan ze. Als we steeds ontza. Correctie, we zijn Oudewanne, want het is Nijwanne, dus net oud, maar nee. Hallo. Hallo. Ja, boeten wij Nijwanne. Nou, maar het goed komen. Wie volgen je wel met elkaar voeren mij wel in. Later. Daar gaan ze. Ja, zullen we gauw inladen? Dan gaan we er achterom. Nou, we zijn in Nijwanne. We zullen even bij de fort instappen nou. We zijn op een parkeerplak. Ik heb nog wel even een stukje mee rijden. Stil op de wacht. Ja, we zijn zo direct een springkassen. Maar er is wel iets te zweven. Oh, ik zie wel een zweefwiel ja. Oh, en een draaimolen. En Nou, de verste ik een een draaimolen. En nee, een... een reuzenrad. Ja, reuzenrad. Nou, we zullen even zien. Een mini-rad dit. Nou, wij gaan hier nog neer eerder geweest, dus ik ben heel benieuwd. We zullen het wel zien. Ik ga het van meerdere mensen dat het heel leuk wezen maakt. Dus ik neem je wel even mee hoor het terrein. Ik ben benieuwd. Hoi. Zie je dat draaimolen, meid? Yes! Dat hopen we al, hè? Nou, eerst zien we wc opvonden. Maar echt heel nodig pis. Zie je dat staan? Yes! Nou, dat lucht op. Ja, nou kunnen we. Zullen we even zien wat die rijder is? Oh jongens, het is echt super grut. Echt van alles en nog wat te doen. Dus ik denk dat we je wel van nu weer kennen van een beetje. Oeh, lachspiegels. Zullen we even zien hoe mooi we eruit komen te zien? Ah, wat was de korte poortjes? Hier zijn de mannen voor. Dit is dan nu, hè? Dat is een grappige spiegel, heel nou. Die knibbels zit nog heel leeg. Even op een foto. Doen we een selfie of wat doen we? Maak je dus zelf een selfie? Ja, moest ik nog samen of zij dat hoeft net? Ja? Ik zit elke jaar die video's. Echt weer? Ja. Oh, wat cool. Nou, als dat een foto maken? Ja, lukt? Nou, wat nog een keer. Ja. Wat hebben we hier? Een mooie draaimolen, Hilda. Is dat net leuk? Van mijn fiets is het een beetje spannend. Dat ik het kapje wat zie, maar dat zit wel shit. Zit ik weer in onder jou? Dat hier was Julio. Toch wel?
laken, jongens, ze laken. Wat hebben we hier voor cools? Oh, we gaan alweer op naar de volgende draaimoeder ook. Die is echt mooi, ja, ik zeg hem. Maar even wachten, maar we hebben een ronde wachtje. Maar is toch aan, ja? Zit erin, heel nou? We gaan maar heen. Naar Dokkum? Doei! Lekker rijden, jongens! Oh, we krijgen nog een passagier erbij. Ontmoet! Zo zaken die bal. Wat hebben we hier? Viskers met snoepjes daarboven, is te zien. Zie je er bij hij? Zagen. Die ben ik eruit. Wow. Dat is cool. Nou draaien. Zachtjes aaien. Maar is wel aaien. Oh. Ai. Kom maar. Met mij. Oh, wat een poppy. Mem, die helpt je. Dus ze doet niks. Heel lief. Beetje spannend. Wel heel mooi. Ja, toch even. Oh, dat doe je goed, zeg. Hey, ja, dat doe je hartstikke goed. Nou, even zien, wat hebben we hier voor moois? Ik zie hier een heel mooi hoeske. Ja. Hilde zit alweer bij de volgende busjes. De geitjes. Dames en heren, met het ringsteken. Warenmarkt opgelet. We beginnen straks met de eerste ronde. Wat ben dit, Hilda? 40 punten. Hinders, hè? Doet ze het wel goed? Voeren aanspanning. Ringrieden, ja. Ringje rieden. Voeren aanspanning. En het is Atsen? een landbouw met niks op leuk gemaakt. Yes. Voor de... Nou, hier ben de trekkers, jongens. Mooi goed. Nou, hier hebben we bootjes en er is een licht stoomtreintje. Echt van alles, hè, jongens. Allerraast. Zie je, ik bestuur maar eindje. Zie je, komt echt nog in. Vergt wat van de trekker, want dat heeft langer een graag zo. Wow. Allermachtig, wat een reek. Wow. Daar maar waar ik even zin zaken. Dat is zo'n race. Dat is echt zo'n race. Een racetrekker. Dan is het bij Likle achter op de baan, is hij de volgende die groene sein heeft gegeven. En dan ook aan het begin van de baan bij Hannie. Gaan we optoeren onderweg met Alex Terheim. Voetbal. Voetbal.
mooi plakje. Machtig mooi, hè? Ach, ietsje nice te baan. Dit is een mooie hoesjes, Hilda. Ja, dit is leuk. Piepelwijn, ja. Jullie zagen er samen blank als. Is dat zeker? Ja. Wow, dit is het. Ja. En een scootje. Een groot scootje en een lietse scootje. Is dat? Zit eens in het wedrijfje. Ja, dan was dit wel. Of nee? Nou jongens, dit wie het dan? Het Flyerfeest net in. Oh, dan waren we maar in. Nou Johanna, wat voest ervan? Oh, voest het leuk? Ja, heel leuk. Het wie echt te gek, het wie volle grutter als ik dacht. Het wie van alles en nog wat te doen. Maar hier haast eigen te kwart. En dat Maar, is zo grappig. Zie je bestuurbare vrachtwagens? Ja. En dan dienen ze dat trekken. Ja, zo trek met vrachtwijn. Ja, het wie echt te gek. Dus echt een oor die er eigenlijk schitterend... vrachtwijn trekken. Echt schitterend waar wie er doet natuurlijk echt heel wat. Maar ja, superleuk. Wij zijn Sisse. Voest het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtoon omheen en via het net de chillen te dalen van die tablet als telefoon. Om een nieuwe chitvlog. Hey hoi!